heel lief. En daarom doen we dit ook in een groep, dat we elkaar een beetje helpen. Ja, geen kaartjes meer. Hier in deze groep leren kinderen om te gaan met hun tics. En sommigen durven daarover te vertellen. Ik klap soms in mijn handen, ik doe dit, ik fluit heel soms. Ja, dus zo. En dan doe ik klik. Oh ja, en ik had nog iets met mijn tong, maar die is een beetje moeilijk te zien. Ik tik zeg maar zo met mijn oren tegen mijn schouders. Ongeveer 1 op de 100 kinderen in Nederland heeft net als Lina en Lee Gilles de la Tourette. Ze maken dus soms bewegingen of geluiden zonder dat ze daar controle over hebben. Dan voel ik even of de tik zal weer komen. Gaat hij goed? Ja, ik denk het wel. Ja, of je wordt aangekeken of je wordt gevraagd en dat is dan heel erg irritant, want je wilt niet altijd zeggen dat je het hebt. Ermee leren omgaan, dat kon eerst alleen door 1 keer per week naar de therapeut te gaan en thuis veel te oefenen. Helemaal goed gedaan. Yay. Goed zo. Helemaal tikvrij gelopen. Super. Ja. Super. Maar sinds kort kunnen kinderen met tics ook hulp krijgen in groepen, zoals hier in Amsterdam. 3 dagen achter elkaar en de week daarna een terugkomdag. Dikke winst, zeg ik. 4 dagen of 12 weken. Dat scheelt een hele hoop. En het leuke daarvan is dat het ook nog met andere kinderen is, waardoor het ook heel veel minder saai geworden is. Wil jij Halli Kalli uit de kast pakken? Natuurlijk. Nou, omdat je dan ook een beetje elkaar kan helpen. Je bent zeg maar niet alleen omdat hun je begrijpen en ook tics hebben en dan ook je snappen en voelen. 3, 2, 1. Tijdens het spelen proberen de kinderen hun tics tegen te houden, zo lang mogelijk. We hebben ze geleerd dat ze het gevoel van ik moet de tic doen, de kriebel of het alarm, dat je dat ook kan verdragen en je tic niet hoeven te doen. 3, 2, 1. En als je dat heel vaak oefent, gaat ook dat tikalarm, dat nare gevoel, gaat vanzelf weg. Dus dat ik een beetje de baas word over mijn tics. En dat ik dan bijvoorbeeld het kan uitstellen tot en met thuis. Of tot en met de plek waar ik het zeg maar wil en kan ook. High five. Helemaal klaar. Goed zo. Hartstikke goed gedaan, meiden. Ja.